Ik vond cassettebandjes in een doos op zolder en wilde weten of er nog iets moois op stond. Toen hoorde ik ineens de stem van mijn vader, alsof de woorden kwamen uit zijn mond. Hij zong een liedje over Edelweiss en Alpen. Ik denk dat hij het zomaar zelf verzonnen heeft. Ik zat verstard en luisterde geschrokken, omdat mijn vader al sinds jaren niet meer leeft. Tot nu toe had ik enkel maar een boek met foto's en ook een envelop waarop zijn handschrift staat. Ik ben verbaasd dat hij cassette heeft onthouden, dat hij ademhaalde, zong en heeft gepraat. Zijn stem was het eerste dat ik ben vergeten en toch herken ik hem bij elk gezongen woord. Het valt me op dat hij een heel klein beetje sliste. Toch gek, dat heb ik toen hij leefde nooit gehoord. Edelweiss, Edelweiss, bless.